Genk, STVV, Patro en Lommel hebben dit weekend alle 4 met 1 doelpunt verschil gewonnen. En toch zit er in elke match een ander verhaal. We gaan erdoor met voetbaljournalisten Marnik Geukes en Thomas Standaert, feitjesleverancier Siebe van Heusden en ikzelf, Mathis Dumery. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Thomas, jij volgt naast het Limburgs voetbal ook voor onze Standaard op de voet. Ik heb de Classico tegen Anderlecht niet gezien. Hoe was die wedstrijd? Je hebt niet heel veel gemist. Nee? Eigenlijk. Nee, het viel een beetje tegen. Zeker na de goede match die Standaard speelde tegen Club Brugge. Was dit toch weer een teleurstelling. Ze hebben niet heel veel kunnen creëren. Vooral gevaarlijk kunnen zijn op stilstaande fases. Maar uiteindelijk mogen ze zich wel een beetje bekocht voelen. Omwille van die niet gegeven rode kaart voor Nilson Angolo. Die eigenlijk, daar had Anderlecht altijd met 10 verder gemoeten. En op het einde was er ook de gelijkmaker van Karamoko, die werd afgekeurd omdat er wat geduwd en getrokken werd tussen Kozelmans en Henry Lawrence. En daar ging, denk ik, Kozelmans eigenlijk heel veel in de fout als Lawrence. Dus op dat vlak mogen ze zich wel een beetje tekort gedaan voelen, vind ik. Ze hadden wel een punt verdiend. Geen van de twee ploegen verdiende te winnen, laat ons zo zeggen. Ja, op die manier. Oké. Dan gaan we meteen in het Limburgse voetbal vliegen en we beginnen bij het beste Limburgs voetbal van dit weekend en dan komen we bij STVV uit. Die waren de volledige eerste helft in Mechelen de betere ploeg. Vanaf het begin, dus eigenlijk hebben die de knop na de verloren derby goed omgedraaid. Als je na 10 seconden, of binnen de 10 seconden, je eerste kans meteen kan afdwingen, na toch wel een heel grote teleurstelling die het resultaat vooral van de derby gaf, is dat heel knap. Dus heeft Wouter Franke toch bij zijn spelers toch kunnen duidelijk maken dat met hun prestatie helemaal niks mis was in de derby. Dat ze daar vertrouwen moesten uitputten. En ja, je weet, als je een wedstrijd goed begint, is dat zet zich heel vaak door. Hè? Dus die eerste minuten zijn belangrijk. 10 seconden eerste kans en dan hebben ze toch wel de match in handen genomen. En dan hebben ze daarna nog een paar tegenslagen overwonnen. Wat ik ook wel heel knap vind. Hè? Want het verder verloop van de eerste helft was niet in hun voordeel. Hebben ze een paar tikken gehad en toch zijn ze blijven doorgaan. Nee, ze komen op achterstand via een knullige own-goal van Taniguchi, maar zoiets kan gebeuren, lijkt me. Ja, ik bedoel, als er die bal, zijn tijd om te reageren was zo kort dat is pech. Pech, eigenlijk. Moeslio zat ook dichtbij een own goal, zeker. Hè? Ja, die had eerst al eens geprobeerd. Iets knulliger geweest. Ja, die was knulliger geweest. Dat klopt helemaal. Tweede keer, goede keer. Ja, dat was... Nu, ze komen dan dus, dat is iets voor rust op achterstand. Ze krijgen wel vrij snel de kans om gelijk te maken van op de stip. Ik ga eerst nu de makkelijkste vraag van deze podcast stellen. Was dit penalty? Ik denk het wel, ja. Ik denk als je de reactie van Fred van der Bust zag, dat het antwoord duidelijk was. Die was zo kwaad op zijn speler ten opzichte van de bank. Ja, je kan niemand nog opzichtelijker onderuit schoffelen. Hè? Dat leek me zo wat de domste penaltyfout dat ik al gezien heb. Op die plek ook. Ja. Het slaat helemaal nergens op. Maar dan begint een beetje een poppenkast. Sebawi wil trappen voor zijn verjaardag. Ferrari staat hoger op het lijstje. Heeft die discussie dan, vlak voordat hij moet trappen, een effect op dat Ferrari mist? Het zal niet geholpen hebben. Nee, voilà. Het zal niet geholpen hebben. Ik weet niet of dat het rechtstreeks effect heeft, maar geholpen heeft het niet. En in ieder geval, het ziet er niet uit en dat kan niet. Hè. Ik bedoel, we zijn met profvoetbal bezig. Hè. Niet met een verjaardagsfeestje. Hè. Nee. Dus als Ferrari hoger op de lijst staat, moet hij die penalty trappen. En dan ga je toch niet... Misschien als ik zijn verjaardag niet moet vermelden bij de cijfers in de krant. Ja, voilà. Dus het is de schuld van Thomas Standaert. dat het Ferrari fout ging. penalty. Ja. Nu, hij trapt hem wel niet slecht uit. Nee, hij was goed gepakt. Maar elke strafschop die er niet in gaat, is slecht getrapt. Hè. Als je ziet, vorige donderdag Ferencváros tegen Genk. Varga die denkt van, die keeper pakt een hoek, dus ik shot die gewoon hoog door het midden, altijd binnen. Ja, maar Krombrugge blijft staan en die maakt een makkelijke redding. Dus het is een soort van psychologie. Hè. Ja, als die binnen gaat, is hij fantastisch. Psychologie en statistiek, maar vooral gokken ook op het... En een heel goede keeper. Hè. Mechelen heeft een van de beste keepers van de competitie op het moment. Die Spanjaard, Nacho Miras, denk ik. Ook Lalauvière heeft een hele goede, maar je houdt Ortwin de Wolf toch uit de goal. Ik denk dat de Wolf heeft er op dit moment niks op aan te merken. Dus ook een hele goede keeper, vind ik. En hij heeft zijn werk gehad, want STVV was echt goed. Na rust bijvoorbeeld kreeg Van Wezenmaal, net als vorige week, een grote kans die hij mist. Vorige week ook vlak na rust een grote kans voor Van Wezenmaal. Is het bij hem belangrijk om een stap te zetten van heel veel gevaar creëren naar ook veel scoren en assists geven?
Dat is de typische stap die een jonge speler nog moet zetten. Hè. Het is niet abnormaal dat hij die nog moet zetten. Het is al heel goed dat hij groeit nog wel in zijn spel. Ook. Ik vind echt wel, vorige week in het derby eerste helft ook, hij vindt heel makkelijk de vrije man, doet vaak de juiste dingen op het juiste moment. Dus alleen die laatste fase. En dat is gewoon ook voor een stuk beter worden. Ook door training. Dat is klinischer worden. Dingen blijven herhalen op training. En dan natuurlijk het overzetten naar een match. Want dan komt er nog eens druk bij kijken. Dus dat zijn allemaal, dat is gewoon het groeiproces, denk ik, van een jonge speler. Maar ik zie dat wel goed komen. Ja, op het einde heeft hij ook daar een geweldige voorzet voor Grotto. Die goal wordt wel afgekeurd. Maar die voorzet had niet beter kunnen zijn. Dus het is ook, denk ik... Ja, ligt niet aan hem dat Grotto buiten spel staat. Nee, voilà. En dan heeft hij pech dat hij daar dan de assist niet mist. Ja, voilà. Ja, STVV komt wel ook goed weg nog, want er was nog een geweldige save van Kokobo en de hulp van de paal nodig om geen 2-0 achter te staan. Is dat dan het kantelpunt van de wedstrijd? Kan je zo noemen, maar ik vind het dan wel STVV een beetje te kort aandoen. Om uit tekort doen. Maar als het daar 2-0 wordt... Maar ja, je weet, dat ligt ergens boven Genk. Ik bedoel, dus, maar ze hebben al wel... Ze hebben de wedstrijd ook wel in handen, hè, Centraal. Ja. Ze zijn een paar keer ook een tegenslag te boven gekomen. Wie weet zouden ze een 2-0 niet te boven gekomen zijn. Ze waren gewoon, en dat was wel knap van der Bies na de match, die zei gewoon, zij waren goed. En ze waren heel goed. Ja, heel goed en veerkrachtig. En zij waren beter dan ons. En ja, soms moet je dat ook wel eens kunnen toegeven. Wat veel wil zeggen tegen een Mechelen dat thuis speelt en voor een tweede plaats. Die staan ook hoog. Daar stond heel veel op het spel. Hè. Dus ik vind dat heel knap wat de SCVV daar gedaan heeft. En ook zonder Ito, en dat je dan, als je dan overschakelt, zoals Frank aan het doet, naar een ander systeem, maar ik bedoel, een tweede spits erbij eigenlijk, die dan toch nog iets hoger speelt. En dat lukt, dat is een teken dat je dat is ook wel dat is ook lef hebben. Hè. Je kan daar, er zijn genoeg trainers die daar gewoon een andere aanvallende middenvelder zetten met eerder wat defensieve kwaliteiten en zeggen, we zien wel in de omschakeling. Nee, ze zijn gewoon vooruit beginnen voetballen. En ze hebben gewoon Mechelen, denk ik, op hun zwakke plek dan gepakt. Ze zijn niet gaan inzakken. Nee. Punten voor Franken. Het twee-spitsen systeem werkte vrij goed, maar als Ito terugkomt, dan gaat er 1 spits uit. Dan, ofwel moet je dan met een enkele flank gaan spelen, want ik denk niet dat hij, of Yamamoto of Sissako, kunt je niet opofferen, want dan neemt je uw as weg. Hè. Dus die as zal blijven staan. Ja, maar as ligt ergens... Ja, inderdaad. Dus as is belangrijk, hè. Het is daarom dat je naar as altijd zult wederkeren. Hè. Absoluut. Nee, maar de as is cruciaal in het voetbal. En dus daardoor gaat hij niet aan Yamamoto en Sissako komen. Ito gaat altijd spelen. Is echt de creatieve speler. Dus ik denk dat dit... Ito is de speler, ik heb er vorige week nog opgezocht. Ito is de speler op dit moment die het meeste kansen creëert in de Jupiler Pro League. Hè? Toch in een competitie waar Van Aken en zo ook wekelijks voetballen. Dus dat wil wel iets zeggen. Ja, en waarin het heel moeilijk is om iets te creëren, omdat de verdedigingen vaak heel gesloten zijn. Nee, dus Ito gaat ook spelen. Dus ik denk die twee spitsen zal... Ja, dan moet je met 3 man van achter gaan spelen aan een enkele flank. Dan kan je een 3-5-2. Dat doet Frank nooit. Maar dan ga je te veel wegsmijten om vast te houden aan die twee spitsen. Ja. Maar het is een goed alternatief en het is ook iets... In de loop van een wedstrijd ga je het ook wel kunnen doen natuurlijk. Hè? Want ik zeg maar iets, je staat achter, dan kan je wel 1 van die 2 opofferen met Ito erbij en het gewoon met ene defensief sterke speler doen. Sissako dan. Ja, of Yamamoto. Hè? Dus, en met Ito erbij om dan iets te forceren. Dus eerder een luxe probleem, eerder Lombard du Choix, denk ik, dan dat een echt probleem is. Sissako, de naam is hier al gevallen. Hebben jullie het moment gezien dat hij even een paar seconden Messi werd? Je zet er opeens 2-3 man in de wind, begint daar te dribbelen. Niemand had dat toch ooit verwacht? Nee, maar ik hoop ook wel dat hij niet gaat denken nu dat hij Messi is, want dan gaat het fout lopen. Hè. En ik denk ook niet dat hij dat gaat doen. Dus dat is het type er niet naar. Het spelen een sterke match. Ja, maar in diezelfde namiddag dat ik in de statistieken was gedoken, heb ik ook gezien dat Sissako aan de bal, zijn dribbles, is hij een van de beste verdedigende middenvelders van de competitie. Dus op dat vlak dribbelen maar een beetje een verborgen talent, dat hij aan de bal misschien sterker is als, maar dat zijn wij dan, denken. Dat zijn wel niet zo. Nee, maar het zijn nou wel dat zijn meer de zekere dribbles. Hè? Ja. Dat is meer zo dit was inderdaad
Zo'n beetje het frivolere. En dat zal die voor de verdediging niet doen, denk ik. Maar het is gewoon ik vind een hele goede transfer. Absoluut. Hij geeft die ploeg echt de stabiliteit die ze vorig jaar heel dikwijls misten. Terwijl hij toch, hij heeft alleen nog maar met Zultwagen en Kortrijk eigenlijk altijd tegen de degradatie gevochten. En er is nooit een speler die mij daar is opgevallen. In tegenstelling tot een paar andere mannen, gelijk een K3 of zo. Maar ja. Ja, het was Dat is het weekend natuurlijk van K3. Dat was zeker het weekend. Ja. Nee, maar het het is zo, als je ene keer bij dat soort ploegen zit. Ik denk wel dat het ons niet opvalt, maar analisten van andere ploegen wel. Dus als je echt een ploeg gaat in de puntjes analyseren voor een wedstrijd, dan zie je daar wel bepaalde patronen en wie waar sterk in is. Dus, maar ik vind het een hele goede transfer. Ik vind, want het is zoals je zegt, het is makkelijk om de meest opvallende spelers binnen te halen. Maar dat is een positie waar je misschien niet te opvallend moet zijn. Hè? Dat is zo'n rol die niet altijd in de spotlight staat, hè, verdedigende middenvelder. En ook weer een pluim voor Franke, want ik heb lang Wouter en gevolgd toen hij coach was bij KV Mechelen. Het is vaak in zijn ploegen dat de 6 een heel goed seizoen speelt. Ik denk maar aan Joachim van Damme. Je had ook Vinicius Souza, die van Lommel kwam. Nu Sissako, de rechtsback, heeft dat ook vaak bij Wouter Franke. Dat hij een geweldig seizoen speelt met geweldige statistieken. Sandy Walsh, Munoz. Van Wezenmaal van Helden. Ja. Dus hij heeft zo'n paar posities die hij echt kan doen excelleren. Opvallend, goede analyse. Terug naar de wedstrijd dan. Dik een kwartier voor tijd is er opnieuw een strafschop voor STVV. Opnieuw de Diouf, dit keer Hens. Iets moeilijker nu. Was dat penalty? Ik dacht dat het Moeja was, die zei direct van wel. Hè. Die vloog bijna een scheidsrechter zijn nek van kijk, hier was Hens. Het zijn de regels zeker. Ik vind het... Ik blijf het zoiets... het blijft raar aanvoelen als er op het moment dat er geen intentie is. Maar zijn hand is van het lichaam weg en dan wordt er gefloten. De bal gaat ook richting doel. Ja, dus er is niks tegen in te brengen. Niks tegen in te brengen. Ja. Moeja scoort, maakt verdiend gelijk. Ook goed voor hem om die eerste te prikken. Zeker. Want ja, het is zo als nieuwe speler, je hebt altijd wat geduld nodig ook. Hè? Want je weet zeker in een ploeg, zoals STVV, die nu in de top 5 staan, er bepaalde dingen draaien goed. Ja, dan ga je als coach niet alles overop gooien. Dan heb je gewoon even geduld nodig. En dan moet je vooral, als je de kansen krijgt, moet je die grijpen. En je moet je eerst manifesteren op training en daarna in een match het doen wanneer je het moet doen. En dat heeft hij gedaan. Ik had eigenlijk verwacht dat hij vroeger in de ploeg ging komen. Ik vond dat bij Antwerpen dan een onderschatte speler. Maar dat is een teken dat Franke wel tevreden is van de mensen die er staan, van Sebawi en van Wezenmaal. Ja. Maar hij komt nu pas hij scoort nu pas zijn eerste. Je zegt, je moet je kansen afmaken. Het duurde wel even voor STVV hun kansen afmaakte in Mechelen, maar dan uiteindelijk toch de twee spitsen, Gotto en Ferrari, die daar de verdiende overwinning over de streep trekken. Ze hadden meer balbezit, ze hebben meer kansen afgedwongen. Ze waren dwingender, voetbalden beter. Gewoon verdiend. En zo staan ze toch weer iets steviger in die top 6. Hoe lang kan STVV in die top 6 blijven? Ja, ze moeten het vooral zo lang mogelijk proberen te blijven, denk ik. En dat is dan natuurlijk het voordeel. Hè. Er zit weinig druk op. Hè. Dat is, dus, we zullen het er straks nog over hebben met Genk. Over wat hoge verwachtingen kunnen doen. En kunnen bemoeilijken. Dus de verwachtingen waren voor het seizoen niet zo hoog. Dat heeft ook te maken met vorig seizoen. Hè. Dus als je dan beter doet en je komt in een bepaalde flow en spelers krijgen vertrouwen, en dat zie je nu ook. Die mannen die voetballen met lef ook. Hè. Dat is, er zit heel veel beweging in. Dan zou ik zeggen van hou het zo lang mogelijk vol en waarom niet. Hè. Elk jaar zit er een verrassing in de top 6. En waarom zou dat Sint-Truiden niet zijn? Ook omdat er veel topclubs op dit moment eigenlijk een beetje laten afweten of helemaal laten afweten. Ik denk maar aan Antwerpen. Gent is nu wel een beetje aan het opkomen. Ja, Genk zelfs, moeilijk. Anderlecht. Het is niet dat die de pannen van het dak spelen. Eigenlijk heb je alleen Brugge en Union die echt overtuigend zijn op dit moment. En daarna heb je eigenlijk de 5e en de 6e plaats. Dat ligt open. Hè? Op het moment. Dus ik denk... Vanaf nu ligt het zelfs van... ik zie het nu, zoals ploegen nu aan het spelen zijn, ligt het vanaf plaats 3 open. Hè?
Genk, dat was echt niet om aan te zien gisteren, die eerste helft. Gent heeft nu 9 op 9 zeker, is aan het komen. Maar dat was ook niet, dat voetbal is ook niet om te zeggen van... Lekobal. Ja, de Lekobal. Ja, dus inderdaad. Het is, maar ik weet niet of je er elke week naar wil kijken. Nu hij speelt, dus het is ook wel echt een typische trainer die wil spelen naar gelang het materiaal heeft. Want ik heb ook al ploegen onder Lego echt wel goed zien voetballen. Ja, hoor. Dus, ja. Voilà. Dus op zich zeker geen verwijt daar. Maar ik zie dus buiten Union Brugge, die steken er echt wel bovenuit. Maar de rest is het koud nog warm en soms ook wel echt koud. Hè? Dus, Ja, het staat allemaal dicht bij elkaar en het lijkt er ook op dat dat zo gaat blijven. Iedereen gaat steken, toch veel laten vallen. Er gaat op bepaalde plaatsen moet er echt... Antwerpen zie ik het gewoon niet. Die hebben echt wel heel veel... Ja, die hebben de tering naar de nering moeten zetten. Hè. Die hebben echt boven een stand geleefd. Op die manier ook nog wel een titel gepakt. Dat blijft voor veel Genkenaars ook nog wel een zuur verhaal. Hè. Als je bijna 60 miljoen schulden maakt, zoiets om dan in de laatste minuut kampioen te worden, ja, dan heb je daar als voorbeeldige leerling van de klas, dan komt dat wel binnen. Maar ja, die moeten daarvoor een beetje bloeden nu. Hè. Er is geen geld meer. En dan zie je ook wel dat die kern serieus achteruit gaat. En dan begint er ook gefloten te worden in de tribunes. En dan... enzovoort. Hè. Dus waarom Sint-Truiden niet? Voilà, we onthouden hieruit vooral dat na een moeilijk seizoen, vorig seizoen, STVV nu plots kan dromen van play-off 1. Ja, en we kunnen direct door naar Genk misschien, want daar is het precies het tegenovergestelde. Ja, van een heel goed seizoen naar een... Ja. Van een heel goed seizoen dat slecht afliep. En waarbij misschien die afloop is blijven leven. Maar ja, waar het nu... een pak minder gaat. Het had alle moeite van de wereld met Dender, dat na 10 minuten op voorsprong kwam na een heerlijke pegel in de winkelhaak van een Simba. En ook daarna blijft Dender in de eerste helft de betere ploeg. Hoe komt dat toch? Dat is de laatste in de competitie. Heb je een uurtje? Iets minder. Ja, probeer het mondig te houden. Ja. Dender was ook... ik heb die thuis gezien... op Sint-Truiden gezien tegen... ik heb SVV Dender gezien en daar was Dender ook de betere ploeg tot ze rood krijgen in het begin van de tweede helft. Dus Dender... Wordt onderschat dan? Ja. Er zitten wel een paar goede voetballers. Ja. Vind ik vet een goeie. Mbamba is altijd een toptalent geweest en is aan het terugkomen. Simba was vorig jaar was hij echt heel sterk. Ook nu, zijn doelpunt is geweldig, maar je ziet wel dat hij iets heeft. Ook. Jongen die... Ja, in de opleiding in Genk was dat eentje. Dat zijn zo van die mannen die het zo net niet halen. Je hebt zo, dat is zoals de Tuur Rommesen en de Sam de Grans en zo. Dus die nu bij Lommel zit. En ik heb gezien ergens dat die, en gehoord ook van collega Thomas Jansen, een Lommel supporter, die ook direct zei, de Grans zit bij Jong Oranje. Dat zijn zo van die mannen die het net niet halen. En Simba had dat ook, maar... Als je zegt, Dender heeft wel een paar goede voetballers, maar dat wil niet zeggen... Dat wil niet zeggen dat je die thuis mag je daar nooit problemen mee hebben. Nu, ze hadden er dan toch redelijk wat problemen mee in die eerste helft. Maar dan brengt hij en Genk op gelijke hoogte met een kopbal op een corner. Iets wat een echte leider dan moet doen. Ja, was zo blij mee. En zijn ploeg leiden en de keeper influisteren dat hij in de fout mag gaan. Want het was weer een assist van Steukers trouwens. Hij blijft op kop staan. Dat heeft hij dan toch wel. Maar dan is het... de rest wat die vaak balverlies dat hij leed en Keretsas leed en Adedesi Sternberg leed, het deed pijn aan de ogen allemaal. Hè. En dan 10 minuten na rust, bij een 1-1 tussenstand, pakt Viltard rood. En tegen 10 man kan Genk makkelijker op zoek naar de overwinning. En daar heeft Siebe een feitje over. Voor Genk lijkt een rode kaart voor de tegenstander stilaan een vereiste om punten te kunnen pakken. In hun laatste 7 wedstrijden slaagden ze er alleen in om iets te rapen als de tegenpartij met een man minder verder moest. Dat was het geval tegen Anderlecht, Rangers, STVV en Dender. Ik ga een domme vraag stellen. Werkt Vinks zijn tactiek enkel tegen 10 man? Ja, misschien is de tactiek dat ze proberen een andere rode kaart aan te smeren. En dan beginnen voetballen. Ja, het is altijd... iedereen zegt het is heel moeilijk tegen 10 man, maar je mag elke trainer vragen voor de match. Je mag nu kiezen, spelen tegen 11 of tegen 10. Ze gaan toch tegen 10 zeggen, hoor. Ja. Je krijgt. Genk heeft enorm veel problemen om ruimtes te creëren. Ze lopen hun ruimtes zelf dicht.
Ze voetballen te traag. Dat is het allergrootste probleem. Het gaat gewoon niet, het gaat niet vooruit. Gewoon omdat omdat spelers vaak elkaar de ruimtes afnemen. En omdat er gewoon te weinig lef is op dit moment. Te weinig vertrouwen om die bal tussendoor te geven. En om spelers aan te spelen die wel vrijkomen. Ja, Sadik is daar natuurlijk het grote voorbeeld van. Hè. Zo het altijd afschuiven en op de lange duur gaan andere ploegen dat weten. Gaan ze die aan de bal laten. Gaan ze de juiste ruimtes afdekken. Dus dat is een probleem aan het worden. En tegen 10 man gaat dat natuurlijk iets makkelijker dan de vrije man kiezen. Ik moet zeggen, de wissels pakten ook wel goed uit in die zin dat met Ito rechts iemand bracht die viel wel goed in. Had een paar heel goede voorzetten. Daarin zie je ook dat het is niet toevallig dat Heine die goal maakt, dat Van Krombrugge de man van de match wordt. Dat Trezovski en Ito, die ervaren mannen, die hebben daar toch altijd wel iets minder last mee in moeilijke omstandigheden. Die kunnen zich daar nog iets beter boven zetten dan jonge spelers die dan helemaal ten onder gaan. Hè. Boven het gefluit dan bedoelt je? Of? Ja, ook. Natuurlijk. Ja. Heel de situatie. Hè. Dus over dat gefluit, ik ben daar heel duidelijk over geweest in een column vandaag. Voor alle duidelijkheid, ik begrijp waarom die mensen fluiten. Hè. Die zijn dus heel gefrustreerd. Hè. En dat is dus heel frustrerend, denk ik, voor een supporter. Wanneer het niet loopt. Het loopt echt niet en het gaat te traag. En iedereen ergert zich daaraan. En daar heb ik alle begrip voor. Alleen, als je fluit, dat maakt het alleen maar erger. Dus er is nooit een speler geweest die daar beter van geworden. Misschien René van der Rijk. Ik denk dat die zou misschien... Torsten Fink die zei gisteren na de match nog Paul Breitner. Die werd er ook beter van. Maar dat zijn er... dat zijn een paar enkelingen. Ja, dat zijn zo'n paar echt zo van de grote karakters. Hè. De Balotelli is de Noah Langs van deze wereld. Ja, die putten daar een beetje... Die putten daar zo extra kracht uit. Maar nee... Is dat niet een beetje dan wat Genk op dit moment mist? Mannen met persoonlijkheid, mannen met... Ja, maar je hebt Heine, je hebt Trezovski, je hebt Van Krombrugge, je hebt Ito. Dus er zijn wel wat ervaren spelers. Het is alleen, je kan er geen 11 ervaren opstellen, Thomas, want dan gaat heel jouw model... Nee, maar dat is eigenlijk niet. Dat is, dus je hebt er 4, hè. Dus eigenlijk is dat... Ik bedoel, zou dat moeten volstaan? Iemand als Sadik, die draait toch ook al 5 jaar mee, hè. Ja. Dus... Maar meer zo'n enfant terribles bedoel je? Alleen niet, meer uitgesproken karakters. Ja. Nu, ik weet bijvoorbeeld een Brian Heine, leider in woord en daad, maar je kunt niet zeggen dat dat het meest... Hij is daar wel in gegroeid. Ja, ik vind wel dat Brian dit jaar wel redelijk wat charisma uitstraalt. Ook naar scheidsrechters toe, naar publiek toe. Gisteren ook zijn viering en zo. Daar zit echt wel verbetenheid in. Iemand als Trezovski heeft dat natuurlijk veel minder. Dat is iemand die is in de duels natuurlijk ook een stuk minder. Dat was gisteren ook wel een probleem. Hij heeft een experiment gedaan, Fink, dat hij niet terug gaat doen, denk ik. Die 3 man aan het midden, hij wou echt heel veel voetbal met een driehoek, Heine, Rozovski, Karetsas. Maar je ziet dat je dan, en dat is al het grote probleem, al heel lang, dat je dan weer kwetsbaar wordt in balverlies. Gewoon omdat de rest van die ploeg zo aanvallend staat. Ja. Dat die bak zo hoog staan. En als je dan geen 6 hebt die meeloopt op de tegenaanval bij de andere ploeg, dan kom je zo vaak nu ook weer, zoals nu in 3 tegen 3, 3 tegen 2 zelfs. En dan heb je eigenlijk nog maar 2 spelers die alleen maar aan verdedigen denken. Ja. Maar is dat niet een beetje een probleem? Ik ben hier nu, denk ik, 3 keer geweest. Ze zitten dit toch al weken? Maar er gebeurt maar niks aan. Nee, zelfs Dender. En dat is dus het grote werk wat iemand als Fink, wat hij moet aanpakken. Nu, maar dat zeggen we al weken, toch? Ja, maar bijvoorbeeld op Glasgow lukte dat wel. Ja, hè? Ook tegen 10 man. Ja, maar ook al tegen 11 man. Ja. Daar moeten we wel eerlijk in zijn. Op Rangers hadden ze voor de rust al... stonden ze, zolang 11 tegen 11, hadden ze al 3 keer moeten scoren. Stond het wel... Hij stond het beter. Maar het is dus ook een bepaalde verantwoordelijkheid die spelers ook hebben. Hè. Ik ga nu vooruitlopen op de feiten, maar als je nu in die laatste seconde ziet, die vrije trap, hoe dat een van de mannen van de match in Cuba, hoe dat die zijn man laat lopen gewoon. Ja, ik bedoel, sorry jongens, maar spelers hebben ook een bepaalde verantwoordelijkheid. Hè. Ik vind dus, de coach heeft hier, in dit verhaal, heeft een coach natuurlijk zijn verantwoordelijkheid. Ik bedoel, die moet die ploeg echt aan het voetballen krijgen. En hoe of wat en op welke manier dan ook, er moet meer tempo in komen. De Belgische competitie
is... Vorige week heeft Robbie Keane ons nog eens de ogen geopend op de persconferentie. Was eigenlijk heel, heel boeiend. En die zei van, ja, ik ben bijna trainer geweest in België. Ik ben door enkele ploegen gepolst. Ik ben beelden gaan bekijken van de Belgische competitie. Ik ben naar matchen gekomen. Volgens mij is dit de beste omschakelingscompetitie in Europa. Het is onwaarschijnlijk hoe snel het gaat in de omschakeling. Dus op het moment, er liggen weinig ruimtes. Op het moment dat een ploeg aanvalt, ja, dan komen de ruimtes vrij. En daar zijn ze echt heel, heel goed in België. Daar was Genk vorig jaar ook geweldig goed in. En je weet dat de andere ploegen daar ook goed in zijn. Dus je moet daar ook mee om kunnen. Maar het is iets wat Fink echt moet... En ja, wees zeker dat hij daarmee bezig is, hè, die man. Hè. Dus er is dus een heel andere Torsten Fink in de kleedkamer dan een die op de persconferenties alles probeert... Goed te praten. Die probeert gewoon zijn spelers te beschermen. Dat is heel simpel. En veel supporters vinden dat flauwekul. En zeggen van... Maar hij zegt, ik heb zo'n jonge ploeg dat ik kan gewoon niemand voor... Ik kan gewoon niemand afbranden, het publiek, want dan zijn we nog verder van huis. Maar er is dus een probleem en dat mogen... iedereen zegt, ja, winnen. En zij ook. En dat zei Van Krombrugge ook. Winnen is het beste medicijn. Maar op een bepaald moment moet het beter. Hè. Ja. Ik denk niet dat je hier vertrouwen... Ik was de eerste om te zeggen, na Union, die thuisnederlaag, was dus gewoon pech. Maar ik bedoel, daar waren ze gewoon goed, die match. Ik vind dat je daar meer vertrouwen uit kan halen dan uit zo'n zege gisteren die gelukkig was. Want ze hebben nu 3 van de 4 laatste matchen gewonnen. Je kunt niet zeggen dat er veel vertrouwen is. Hangt toch? Ik denk... Iedereen telkens op het nippertje op de val. Over de slot tegen 10 man, tegen 9 man. Dus... Nu, de offensieve backs maken hen kwetsbaar op de counter. Maar zonder offensieve backs was er gisteren ook niet de 2-1. Want een Kuba die deed het kunstje van een Simba misschien wel nog mooier over. En ook over die goal heeft Sibe een feitje. Kenan Kuba scoorde gisteren zijn eerste competitiegoal voor Genk. Zijn vorige dateert nog van 23 april 2023, toen hij nog voor Charleroi speelde. En opvallend genoeg scoorde hij toen tegen Genk. In die wedstrijd was hij trouwens goed op dreef, want hij maakte niet alleen de 2-2, hij gaf ook de assist voor de 1-1. Zijn vorige tegen Genk en nu dus voor Genk. Het zal hem ook wel deugd doen om die goal te maken. Nee, maar het is een speler met heel veel potentieel. Hè. Maar dat is nu ook hetgeen dat elke week terugkomt en dat eigen is aan de club Genk. Er zijn heel veel spelers met heel veel potentieel. Hè. Maar het moet eruit komen. Ja, maar dat is ook niet... Ik bedoel, die gast heeft nu ook weer... Die heeft 1,5 jaar op de bank gezeten. Hè. Ja, dus die moet geblesseerd geweest. Hè? Die is geblesseerd geweest intussen ook. Hij had Elouadi voor zich. Die haal je er niet uit. Hè. Dus daar is ook daar is ook een logische verklaring voor. Maar die moet dan in zijn tempo, in zijn ritme geraken. Dus dat heeft allemaal tijd nodig. Voor rust zag het er een beetje onbeholpen uit. Na de rust vond ik wel, en zeker dan tegen een man minder, dan zie je ook wel, dan worden die ruimtes iets groter. En dan wordt het iets makkelijker. Maar dan mag je nog altijd niet de laatste seconde die zijn man laten lopen. Ja, dan krijgen we... Ja, nee, maar dat is mentaal ook... ik vind... Dat gaat er bij mij echt niet in. Dat zijn dingen die je... Als dat groeipijnen zijn, ja, dan hoop ik dat hij er ooit van geneest. Want dit is gewoon basis. Dat is basis voor een verdediging. Ja, maar dat is toch ook niet meer 20 jaar of zo? En Thomas, dat is een basis voor een verdediging. Ja, je bent ook wel rechtsback, hè. Je bent rechtsback, hè. Dus, dat is... We kregen inderdaad echt een dol slot. Odi maakt de eerste wedstrijd niet dood, 1-op-1 met de keeper. Dan krijgen we de rode kaart voor Tosevski. En dan krijgen we nog een gigantische kans op de gelijkmaker, waar dus een Kuba zijn man laat lopen. Ja, eerst even die rode kaart. Vonden jullie dat rood? Ik vond het licht. Ja, er was een gigantische schep bovenop gedaan van Smets. Ja, het was een... Maar het was... Ja, ik bedoel, hij raakte hem. Ja, het was eigenlijk hij raakte hem wel, maar het is niet... Het was geen slag, hè. Hij gaat hem een duw geven. Ja, is een beetje van gaan met een wijs. Geel was toch... Geel was genoeg geweest. Ik vond die eerste rode kaart... Die was ook licht. Op dat vlak. Het was natuurlijk... de vraag is, daar zelfs gewoon, raakt hij hem echt? Als hij hem raakt, dan is het daar gaat het niet om de zwaarte van de fout, daar gaat het om het afbreken van een tegenaanval. En net zoals even in de eerste helft ook Van Kombrugge snel wilde uitgooien en een Simba daarvoor springt en ook geel krijgt. Dus op zich is dan geel. Maar de vraag is gewoon, was het een fout? Want het was zo... Retsas was aan het... Want eerst dacht ik ook van het is een trekfout, maar op de benen, hij trapt per ongeluk op de hak.
Ja, Gerrits als hij hem echt raakt, dan is het goed. Ja, dan kan je die gele kaart Ja. ook wel... omdat het was echt wel een counter. Hè. Het was terug met een uitgooien. En een bal die Rabi kaatst dan. En dan dus nog bijna die gelijkmaker. Daar mag Genk ook van Krombrugge op hun blote knieën bedanken. Want Krombrugge was man van de match. Hè. En dat heeft Vink ook na de match gezegd. Van, er is maar één reden vandaar dat we gewonnen hebben. Dat was dat de beste speler op het veld bij ons stond. Hij zei erbij van, en ik vond de tweede beste speler bij Dender in de goal staan. Dan op basis van de tweede helft wel. Op basis van de eerste goal bij die corner ging hij wel in de fout iets. Na de rust heeft hij wel een paar straffe ballen gepakt. En die bal van een Kuba, was die ook niet houdbaar? Ik zat te denken van Krombrugge had hij aan de was andere hard, kant. hè. Ja, het was hard. Maar in slow motion leek die houdbaar, maar dan het op is- kracht. Die moet je, Kleinere keeper. ja, maar je moet die op... Ik denk dat je die bal op volle snelheid moet beoordelen, inderdaad. Maar misschien dat scherpen van Union die wel heeft met zijn 2,6 meter. Ja, maar die had ze ook niet allemaal gisteren. Ja, op de grond niet. Dus... Maar het is zo... als je over scherpen, dat was die fase met... dat was ook in Cuba toen. We hebben het toen hier ook nog over gehad. De scherpen die aan de eerste paal nog eruit slaat. Dus dat is lengte. Kan helpen. Size matters voor keepers. Ja. Hè? Size. Mag ik dan een stoute vraag stellen? Ja. Heeft Van Krombrugge dan eigenlijk het hachje van Fink gered gisteren? Dat weet ik niet. Hetzelfde Dat kan, dat weet 2-2 ik. tegen Dat negen kan ik niet inschatten. Dat kan ik echt niet inschatten. Dat is geen stoute vraag. Dat is een normale vraag. niet onlogisch zijn. Hè? Ja. Dat is een normaal. Ja, bedoel, maar je moet als Genk zijnde, moet je op zo'n momenten als deze, moet je gewoon alles in vraag stellen. Hè? Ja. En daar hoort je trainer ook bij. Dat is gewoon zo. Dat is, op zo'n moment moet je een vraag stellen, alles in vraag stellen. En dan moet je tot een besluit komen van... bij een trainer vind ik, de basis is van... hoe zit het in die kleedkamer? En ik heb daar echt... Wij zien open trainingen. Dus ik heb daar nog geen signaal gezien van dat daar... Ik heb al ooit... Ik zal zo zeggen, ik loop daar jammer genoeg al bijna 30 jaar rond. Dat wil zeggen dat een mens oud wordt. Maar ik heb daar al andere toestanden gezien ooit. Van waar je echt zag van... Jongens, dit gaat niet meer. Dat gevoel heb ik nu niet. Dus maar daar moet wel iets veranderen op het veld. Want dit kan je niet... ondanks de 6-op-6 moet het gewoon beter. Maar je moet alles in vraag stellen. En dan gaan we het zelfs nog over hebben, denk ik. Ja, er is wel een bepaald patroon, historisch, in Genk. En dat is een probleem. Dat is een heel complex probleem. Omdat dat gaat echt terug naar de basis van de club. Wie ze is en wie ze wil zijn. Dan mag ik nog even... Ja. Ik denk, als we het daarnet hadden over het fluitconcert, die supporters die fluiten, ik denk niet dat die specifiek spelers uitfluiten. Ik denk dat zij fluiten over de situatie en over dat... Dat is zo. de laatste Maar weken. als je dat doet op een moment dan een speler een slechte pas geeft... Op wie moet ik doen als ze een goede pas geven? Ja, nee, maar op wie denk je dat ze dan... Nee, maar waarom... Dan En voelt het alsof dat heb de ik dus speler vandaag fluit. ook in mijn analyse staan. Het is zo gemakkelijk om als iemand een mooie goal maakt om die zijn naam te scanderen. Waarom zou je dat nu eens niet doen als hij 2 slechte passen aan elkaar Dat is heeft? een beetje wat Union doet. Hè? Union, zoals ze altijd... Ja, blijft maar Union, ik denk dat Union de tijden, die hebben nu alleen een Hosse meegemaakt. Hè? Ja, Dus op het moment dat dat echt minder gaat, hè? Vorig jaar waren die even diep weggezakt als Genk. Stonden, ik denk op dit moment 11e of zoiets. In deze periode. Genk staat nu 7e. Kloof is zelfs iets kleiner. En dat waren ook matchen dat het niet lukte. Nu, die hadden vooral een probleem met het scoren. Hè? Ja. Met het scoren, hè? Dus, maar in ieder geval, het is iets makkelijker om positief te blijven als je alleen in goede periodes zit. Hè? Die hebben nog niet en die gaat ooit komen. Hè? Dus Union gaat ooit ook een terugval krijgen. Het is gewoon eigen aan sport ook. Maar ik vind gewoon, maar ik zeg het nog eens, ik begrijp die mensen, ik weet, die zijn gefrustreerd en die hebben alle recht om gefrustreerd te zijn. Maar het zou toch onwaarschijnlijk zijn mocht je dan zo Koos Caretsas beginnen scanderen na 2 slechte passen. Ik denk wel dat dat zou kunnen helpen. In het geval van Caretsas zou het nu nog moeilijk geweest zijn, want ik heb nu nog net vernomen dat hij waarschijnlijk geen Interland gaat spelen met Griekenland, dat hij echt ziek is. Dus die had gisteren, voelde zich niet oké. Had gisteravond, heeft hij koorts gemaakt, lag nu nog in bed daarnet. Dus reist misschien zelfs niet af naar de dubbel Interland van Griekenland, die 2 cruciale matchen spelen tegen Schotland en Denemarken, dacht ik. Dus die was dus ook, voelde zich ook gewoon letterlijk niet goed, fysiek. Maar het helpt, ik zeg het helpt niet. Hè. Ja, de interlandbreak zeg je inderdaad. Dat is vaak het moment waarop ploegen zeggen we nemen afscheid van onze coach, zodat de nieuwe coach tijd heeft om zich voor te bereiden. Maar nu zal het dan een periode zijn waarin Fink
heel wat moet bijsturen. Die moet heel veel bijsturen, ja. Ik heb nog geen signalen dat men nu plots afscheid van hem zal nemen. Ik denk ook niet. Ik denk eerlijk gezegd niet dat het de oplossing is. Ik denk niet dat er iets is dat hij niet. Het is niet dat Fink staat. Het gevoel leeft nu bij iedereen dat Fink staat voor een soort van wandelvoetbal waarbij die bal blijft breed gespeeld wordt. En dan zet je gewoon de eerste 30 matchen van vorig seizoen vergeten, denk ik. Ja, maar ik denk dat zijn code een beetje gekraakt is. Ja. Hij heeft Genk inderdaad vorig jaar geweldig laten voetballen, maar het is voorspelbaar geworden. En iedereen maar het weet ging wel hoe ze vooruit, hè? kunnen- Thomas, het ging vooruit. nu Hè? niet Dus, meer. nee, het ging... Maar daarom, ik denk niet dat een trainer die 7 maanden geleden werd geprezen als de beste trainer van het land, Mm. hè, de meest aantrekkelijk voetbal en de resultaten. Het loopt dan fout in de play-offs. Het loopt ook fout toen, omdat je zag dat een aantal spelers, dat je toch die volgende stap niet kon zetten. Zo'n beetje je miste daar toch wel dat klein beetje extra om, want toen waren de verwachtingen dus ook hoog, om op het moment dat de verwachtingen hoog liggen, dan nog eens echt te schitteren. Maar je kan me toch niet wijsmaken dat die 7 maanden later dat hij er niks meer van kent. Ik zeg niet dat hij er niks meer van kent, maar ik heb wel een beetje de indruk dat het een Mhm. aflopend verhaal, dat hij het zelf ook Ja. niet meer heel goed weet hoe hij dit nog kan doen keren. Ik weet het niet. Het zou kunnen. Ja, bedoel, als het niet beter gaat, dan zal het wel Ja. duidelijk zijn. Ja. Maar ik heb de indruk dat je dat het kan keren, in ieder geval. Ik bedoel, en dat daar resultaten de basis voor zijn. Dat is juist. Maar het voetbal moet dus echt gewoon beter. En het moet gewoon sneller. En hij heeft ook gezegd, die backs die staan gewoon van zichzelf vaak. Ze nemen zichzelf ook vaak ruimtes af. Ze maken het zichzelf soms moeilijk. En ik kan me dus niet inbeelden dat allemaal, wat er allemaal gebeurt en wat er misloopt, dat een opdracht is van de trainer. Dat kan ik me niet inbeelden. Nee. Nu, Marnik, je zei het mij voor de uitzending al, jij ziet eigenlijk een beetje een patroon in... Ja, het is niet zo moeilijk om te zien. Hè. Bij Genk, als underdog, lukt het heel vaak. En het jaar erop, als de verwachtingen hoog liggen, dan kunnen ze daar niet aan beantwoorden. Het is eigenlijk al... ik herinner me heel goed, en zo oud ben ik dan, in 2002 met Seffer Gros. Werd Genk een tweede keer landskampioen. Was echt iedereen ook over de moon. En zei zo, we gaan een standbeeld voor de trainer optrekken. En die zei, maak het maar in hout, want dan kun je het volgend jaar in brand steken. Want het kan dan al helemaal gedaan zijn. En dat was het jaar erop minder. En Seffer Grossen is op het einde vertrokken. Dan heb je, na de titel is Philippe Clement zelf vertrokken. Al is het heel moeilijk. Hij heeft Mazou de kop gekost, al heel snel. Hebben ze het niet kunnen rechttrekken. Ook niet na een trainerswissel. Dan krijg je een ene keer in de remonte. Dus Hannes Wolf lukte het niet. Kwam Torroep. Waren er al wat betere resultaten. Torroep vertrekt in ene keer met de Noorderzon. Komt John van den Brom. Fantastisch. Nog bijna kampioen. Gelijk aantal punten met Club Brugge. Ja, erop. Je hebt het helemaal mis. Verwachtingen waren hoger. We zeiden van, we gaan inspanningen doen om spelers te houden. Ik weet niet wat allemaal. Nee, dat lukte niet. Komt Wouter Franke. Fantastisch eerste jaar. Geen verwachtingen. Kijk goed. Net geen kampioen. 2 minuten. Het jaar erop. Wouter Franke. Na een aantal matchen begon het bergaf te gaan. Er kwamen interne strubbelingen. Afscheid van Franke. En nu opnieuw. Nu opnieuw met Fink. En het straffe is dus... En dat zegt me ook van... je moet natuurlijk intern zien in hoeverre het lukt. Maar de trainerswissel heeft ook nooit iets opgelost. Ik herinner me na Van den Brom is Stork gekomen. Dat was niet echt een succesverhaal. Nee, maar dat was wel een stijlbreuk. Hè. Dus zei iedereen van, maar die Van den Brom die is te naïef. En was een beetje hetzelfde verhaal. Toch wel gelijklopend. Kwamen ze met iemand, heel realistisch, Stork. Dit gaat het recht trekken. Het lukte niet. Na Franke hebben ze Olivieri nog geprobeerd met Ribeiro. Hebben ze op de laatste match ook nog Europees voetbal gemist tegen A-agent. Ja, het ligt niet... wat ik wil zeggen is, de trainer buiten smijten
is nooit een garantie op de oplossing. Het kan de basis zijn. Het kan ook nu, ik weet het niet. Maar het is niet zo van... En dat is iets wat voetbal... Dat zit in die sport voetbal in België er toch wel enorm in. Hè? Op het moment dat het wat minder gaat, komt die een trainer buiten. Wat hij ook ervoor verwezenlijkt heeft. Hè? Dat is iets dat je in andere landen veel minder ziet. Of ben ik daar verkeerd in? Je overvalt mij met de vraag, maar ik denk dat er in elke competitie vallen trainers ontslagen, maar inderdaad in België zijn. Maar hoe meer naar het zuiden, hoe makkelijker natuurlijk. Hè? Ik bedoel, dat is ook een klein beetje aan de vurigheid, aan het temperament. Het is dat, ja. Maar soms denk ik ook, soms kan het ook gewoon een heel mooi verhaal zijn tussen een trainer en een club, of een trainer en een speelsgroep, maar het kan ook na een tijd uitgewerkt zijn. Dat chemie zo, en die indruk begin ik nu te krijgen bij Vink en Genk van... Het is mooi geweest, maar ik heb zo'n beetje het gevoel dat het een afgelopen het verhaal aan het worden is. Ja, of Vink en Genk het patroon dit seizoen samen of niet samen gaan doorbreken, dat blijft de vraag. Maar ik zit nog met een vraag. Wie is jullie speler van de week? En dan begin ik bij Thomas. Speler van de week, Hendrik van Krombrugge. Trainer van de week, Wouter Franke. Wouter Franke die eigenlijk een droomavond beleven op bezoek bij zijn ex-club. Achterkwam, veel tegenslag heeft overwonnen. De derby zal nog in zijn hoofd hebben gezeten. En dan die penalty-saga, misten ze penalty. En dan toch nog op die manier die match naar zich toe trekken. Dat vond ik heel knap. En Van Krombrugge speelt de match van zijn leven tegen Dender. Iets wat eigenlijk nooit zou mogen als keeper van Genk. Maar ik denk echt dat hij zijn trainer daar redt. De trainer die hem dan ook nog op de bank had gezet. Dus vind ik ook wel straf. Ja, het is wel zo. Ja, de trainer die op de bank had gezet. En dat klopt natuurlijk. Maar daar is het natuurlijk het verhaal van hoe groot was het vertrouwen van de club in Van Krombrugge als je een Oostenrijks international haalt voor bekend 5 miljoen. Ja. Dus dat is het. Als je zoveel geld heeft, moet hij natuurlijk wel spelen. Dus, maar hij was in ieder geval heel ontgoocheld dat hij na Club Brugge direct werd geslacht. Hij voelde zich geslachtofferd een beetje. Dat hij toen ook hard werd aangepakt door ons dan. Door de media. Maar het blijft gewoon een hele goede keeper. Hè. Die eigenlijk niet op een bank mag zitten, vind ik. Ik vind dat toch altijd zonde. Maar het is het verhaal, en dat zal hem ook wel een beetje moeilijk liggen. Het is het verhaal, hij is ingehaald. En ze hebben hem toen duidelijk gezegd, en hij heeft een goed contract gekregen. En hij heeft gekozen ook voor een beetje standvastige toekomst op dat vlak. Met het verhaal van, wij hebben heel veel goede jonge keepers. En als die komen en die zijn klaar om door te breken, dan zult jij moeten schuiven. Nu hebben ze natuurlijk iemand extern gehaald. En dat is voor veel geld. Ja. En ik denk dat voor hem gevoelsmatig wel, en dat begrijp ik dan ook wel, een verschil geeft. Dat iets moeilijker is dan om je dan in die rol te schikken van ik ben de baken van de rust, de sterke man in de kleedkamer en op een bepaald moment in een seizoen moet ik komen en moet ik er staan. Dus nu, ik denk als hij zo'n niveau aanhoudt, dat ze hem niet voor het eerste foutje terug op de bank zullen zetten als coach. Nee, Want het gaat er nog wel even duren, denk ik, eer dat al terug is. En in deze podcast blijven we natuurlijk Van Krombrugge goed gezind, want het is tot op heden de enige speler die in deze podcast is aangeschoven. Ja, en dat zeer goed. Marnik, wie is jouw speler van de week? Eerste jingle, ik had het kunnen raden. Oké, Marnik, take it away. Ja, ik heb er 2. Een beetje een gelijklopend verhaal. We zoeken nogal graag verbanden. Hè. Als je dan Nicolas Urie en Ralf Seuntjes ziet, die allebei de winning goal maken op het einde voor hun club. Die allebei een vreselijke ziekte hebben overwonnen. Dat vind ik toch wel... Ik krijg zelfs een beetje kippenvel als ik het vertel. Maar ik vind het echt fantastisch. En mannen die in het leven meer gedaan hebben dan goed voetballen. Hè. Dat komt dan in een weekend dat je het tragische verhaal is van Noah Schialdoni, die jongen van Victoria Sereneldere. Graad 4 hersentumor, ongeneeslijk. Dat is, ik bedoel, die zegt van ik geef de hoop niet op. Dat deed ik ook niet als ik 5-0 achter stond in het voetbal. Ik hoop nog ooit te voetballen. Ik vind dat zijn zo'n pakkende verhalen. En als je dan in zo'n weekend precies 2 gasten die dit hebben overwonnen, die zo'n moeilijke, zware ziekte hebben overwonnen, die dan scoren, vind ik dat die een plaatsje onder de schijnwerpers waard zijn. Absoluut, ja. Prachtig om te horen. En we wensen natuurlijk ook Noah Schialdoni alle sterkte. Zal hij nodig hebben. Verschrikkelijke ziekte.
om het dan toch weer over voetbal te hebben, dat is natuurlijk altijd een beetje een moeilijke overgang terug naar het voetbal. Die wedstrijd van Lommel, ik ging daar zeggen, niet op schoonheid, wel op karakter en ervaring. Maar toen zag ik een tweede goal. En dat was gewoon een pareltje. Ja. Hakje en dan aanleggen. Ja. Prachtig doelpunt. Maar het was de basis werd toch wel gelegd door een beetje op karakter en door de oude garde. Op zijn rij spelen is echt geen cadeau. Hoor. Allee, ik bedoel, het is een heel fysieke ploeg en dat veld is loodzwaar. Mensen, het begon daar dan ook te regenen tijdens de match. En als het wat nat wordt, dan wordt het echt een heel zwaar veld. Maar het is knap dat ze bij Lommel dan toch wel hebben kunnen schakelen. En dat zijn heel belangrijke wedstrijden om te winnen. Ook knap bij Patro, hè, dat op het einde dan toch lukt. Ja, goede punten gescoord in de Challenger Pro League, die 2 ploegen. Maar we komen nog bij die derde terecht, zeker. We komen nog bij Jong Genk terecht en dan is de vraag, wie was teleurstellender, de A-kern of de belofte? Dat is een moeilijke, denk ik. Ik heb de wedstrijd echt niet gezien. Ik heb de goals gezien. Ik heb gelezen wat Jimmy de Schrijver, onze schrijver ter plaatse, ervan maakte. Ja, het moet echt slecht geweest zijn. 5-0. Ja, 5-0, maar vooral dan ook naïef en weer leergeld. Denken dat ze beter zijn dan dat ze uiteindelijk zijn. En dan gaan spelers iets te veel vanuit stand voetballen en te veel op zichzelf voetballen. Dat is ook wel iets dat je in die eerste ploeg nu ziet, dat er ook wel echt uit moet bij Genk. Dat het vaak vanuit stand is dat iedereen zijn ding gaat beginnen doen. Mm. Daar zit te weinig beweging in. Dat zag je dan blijkbaar ook terug bij Jong Genk. Werk aan de winkel in de stad, vlak onder As. Ja. En dan zijn we rond, volgens mij. Ja, we hebben nog een korte jingle. Nog een korte jingle? Ja. Toch nog We eens naar de lage. gaan naar de lage reeksen, want er was een topper vrijdagavond. Oké, Marnik, vertel Ja, maar. De Sport. topper in je achtertuin. Ja, Sport Belicia 1-1. Waardoor de Spar, hier de trots van Hasselt, weer op kop gekomen is. Omdat de 2 andere Limburgse ploegen de punten gedeeld hebben. En ik wil het nog even over hebben, over de nawedstrijd. Want dat vond ik wel een heel mooi beeld. De voorzitter van TES, Wendy de Wit, en de voorzitter van Belicia, Ed Somers, kennen elkaar zeer goed. En houden er ook dezelfde ideeën op na op veel vlakken. Het zijn mensen die graag een pintje drinken en vieren na de wedstrijd. En die hebben de 1-1 samen gevierd. En ik heb beelden gezien waarbij de een op de toog stond, de voorzitter van TES, met de sjaal van Belicia aan. En de voorzitter van Belicia stond erbij met de sjaal van TES aan. En die hebben samen na de match nagekaart, pintje gedronken. En dan moest ik een week terugdenken naar een andere derby. Ik zat ook net te Ja, denken. echt. En toen dacht ik van, ja jongens, oké, dit is dit is 2 niveaus lager. Maar het moet wel kunnen. Na een wedstrijd. En ik zit echt te hunkeren naar het beeld waar mensen van Genk en Sint-Truiden Samen een pint drinken. samen een pint drinken, elkaar de hand drukken. En nu, ik moet zeggen, ik heb momenten zo ook meegemaakt, nog niet lang geleden hoor, voor de wedstrijd ook zeker. Was dat met David Meekers en Peter Kroon, die elkaar heel goed kennen en die het ook allemaal verschrikkelijk vinden wat er aan het gebeuren is. Maar er moet echt zoiets symbolisch gaan gebeuren, denk ik. Want zo kan het dus ook. Voilà, bij deze een oproep om een pint te drinken met de supporters van je tegenstander. Voilà. Goed, Want het blijft maar voetbal. En daar zijn we er daarnet ook over bezig geweest. Hè. ja, het blijft een bijzaak. Voilà. Het belangrijkste wel. En het was ook weer heerlijk nakaarten met jullie. Dank u wel, Thomas en Marnik, voor jullie deskundige-analyses. Dank u wel ook, Siebe, weer voor de feitjes en de techniek. En dan horen en zien jullie ons volgende week opnieuw.